De plan voor een nieuwe bestuurlijke indeling van de provincie Friesland moet er van onderen opkomen. Dat is al het eerste het idee dat de provincie al jaren verkondigt. Maar van onderen op komen ze er net uit. Ik ben Ben net zo voor? er wel voor. Ik was je net er ook om. En ook lokale politici loeken net bepaald in een lijn. En dus komt het ene na het oren wilde plannen boppen. Juster roept de PvdA in Haans dat ze misschien meer oparbeidje motten maar ljouwt. En litten ze radiel wil graag zelfstandig blijven. Maar als dat net kan, dan moet de hele provincie maar in een gemeente worden. En ik in Dante Madiel waard juster hoe weer indeling praten. En ik zij willen graag zelfstandig blijven. Bij de Thorbecke Academie in Ljouwert boegen ze haar geregeld door de kaart van Friesland als het saffelste plan boppen komt. Want net alle plannen lieken serieus komen, raad je nevens de bestuurskundigen meesken thuis al gauw het spoorbjuster. Het lijkt een beetje een spelletje tussen bestuurders en politici. Wat op mensen overkomt als landje pik of gemeentegrensje of macht. En dat soort woorden komen dan veel terug. En dat is denk ik ook heel begrijpelijk. Want wat burgers natuurlijk interesseert is op welke wijze de gemeente hun gemeenschap in staat stelt om zo goed mogelijk in te spelen op eisen en wensen die in die gemeenschap spelen. De proefballon door werindeling hebben vaak een te lokaal belang. Wat ons opvalt hier is dat de discussie toch vaak vanuit de belangen van de huidige gemeente gevoerd wordt. En niet in eerste instantie op de toekomst van die bestuurlijke kaart. En hoe krachtig kunnen we dat organiseren? En hoe democratisch en hoe, nou, gaan ze maar door. De plan van onderen op klinkt heel aardig. Maar nevens de bestuurskundigen is het nou de heegste tijd dat de provincie in actie komt. Het is een beetje naïef om te denken dat je dat zonder regie over het totale proces van die herinrichting van die bestuurlijke kaart van Friesland zou kunnen doen.